Meneer Annemans, ik heb de indruk dat u hier in Europa nog steeds denkt dat Guy Verhofstadt eerste minister is. Hij zat dit weekend niet mee aan de tafel van de Raad, voor alle duidelijkheid. En u gaat hier in het Europees Parlement verder met uw haatspeechen, uw oproepen tot angst voor de bevolking. Hetgeen dat uw partij in België jarenlang heeft gedaan, u gaat hier rustig mee verder. Ik heb één concrete vraag voor u. Waarom bent u tegen die ontschepingsplatformen? Waarom wil u de macht in handen van de mensensmokkelaars laten? En waarom blijft u voorstander dat kleine kinderen wekelijks verdrinken op die zeeën? Dank u wel.